Goedenavond en welkom bij Blik op Bezel. Vanavond praten we over allerlei onderwerpen uit de portefeuille van Marcel Roelofs, wethouder in de gemeente Bezel. Welkom. We gaan ook naar de klimaatburgemeester kijken. Maar eerst, meneer Roelofs, de stand van zaken. Duurzaamheid in actuele portefeuille gebeurt veel. Bijvoorbeeld over het verduurzamen van woningen. Ja, nou, daar kan ik wel wat over zeggen. We zijn behoorlijk aan het verduurzamen met de koopwoningen die een minder gunstig energielabel hebben. Dat noemen wij D, E, F en G. Dat is ook echt wel hard nodig als je ziet wat de gasprijzen zijn. Dus het is belangrijk eerst met de minst goed geïsoleerde woning aan de slag te gaan. Dat zien we ook terug met alle werkzaamheden die Nestor doet, onze woningcorporatie. Zij steven af om in 2026, dus al over 1,5 jaar, geen slechte labels meer te hebben vanaf D. En willen in 2030 uiterlijk zeggen, we willen alle woningen op A-niveau hebben. Dat is een grote opgave. Dat is een behoorlijke opgave. En we zien dat wij dat tempo niet aankunnen. Omdat namelijk Nestor, die financiert zelf hun investeringen. En als je een koopwoning hebt, dan moet de eigenaar van de woning dat doen. En wij snappen dat er nog wel links of rechts wat bij komt kijken. Om zeg maar te doen wat is nodig en hoe krijg ik dat betaald. Natuurlijk kun je zeggen, dat kun je terugbetalen door een heel stuk energieprijsje die je niet meer hoeft te betalen als voorschot te nemen. Maar toch blijkt het investeringen. Wij gaan die helpen. Wij gaan die helpen met een stuk informatie. We gaan die helpen met het krijgen van leningen. En we hebben ook een aantal mogelijkheden om de minst goede labels op middel van een rijkssubsidie een stukje voorschot te geven in zeg maar de subsidievorm. Een probleem daarvan is dat iedere woning als koopwoning afzonderlijk moet een onderzoek aantonen dat dus een natuurwetgeving dat daar bijvoorbeeld geen vleermuisjes in zitten. Het klinkt heel gek, maar dat is een vrij duur onderzoek en een langdurig onderzoek. Dus dat helpt ons nu niet om een stuk voortvarendheid daarin te hebben. We moeten eerst wachten tot die onderzoeken allemaal klaar zijn. Maar daar zijn we hard mee bezig. In de tussentijd zijn we ook bezig met zeg maar, het opstarten van een zogenaamde energiebrigade. Die brigade die bestaat uit een coördinator en op dit moment 2 clusters. Die gaan deze maand aan de slag. Die komen met name bij huishoudens die energetisch, dus die heel veel gas verbruiken, elektriciteit verbruiken. Gaan dan naar binnen en gaan we kijken, kunnen we je helpen met kleine maatregelen al. Dat kost niets, veel vrijblijvend. Maar het kan zijn radiatorlampen, of radiatorfolie, ledlampen, verzin het maar. Simpele maatregelen die genomen kunnen worden om het huis duurzamer te maken. Ja, en als mensen het zelf niet kunnen, onze clusters die gaan dat allemaal voor elkaar maken. Verder zijn we bezig met ook toch te kijken in samenwerking met de regio, met de gemeentes die daarin zitten. Kunnen wij collectieve inkoop doen van bijvoorbeeld isolatiemaatregelen, spouw, vloer of glasisolatie. Ook daar zijn we allemaal op volle stoom bezig. Dus dat is op dit moment wat we doen. Ja, het zorgt natuurlijk wel wat ook over het energienet. Want daar zijn natuurlijk ook capaciteitsproblemen. Onder andere door aanbieder Inexus. Ja, daar snijdt u een heel interessant onderwerp aan. Want we hebben namelijk te maken met de zogenaamde netcongestie. En die netcongestie is dat wij niet meer de stroom kunnen leveren op het net, maar ook niet kunnen krijgen. Ja. Dat is een groot landelijk probleem. Wij zijn inmiddels aan de slag met Inexus. En wij hebben gezegd van, joh, we willen ons hele netwerk verzwaard hebben. Dat wil overigens heel Nederland wel. Ja. En daar hebben we willen namelijk niet meer dat van de zonnepanelen de omvormers eruit vliegen. Of dat de mensen niet meer kunnen terugleveren. Want het is natuurlijk heel absurd dat als je zonnepaneel aanlegt en je wil daar een terugverdienmodel, omdat je ook in de portemonnee scheelt, dat op gunstige tijdstippen je moet betalen als je zonnepanelen hebt zitten in plaats van dat je geld moet opleveren. Dat vinden wij eigenlijk een bijzonder ongewenste situatie die het Rijk overigens ons aandoet. Ja. Dan wel wil aandoen. En 2, het moet natuurlijk ook niet zo zijn als ons dat niet zouden aandoen, dat je dan wel de voorziening moet hebben om het op dat leidingnetwerk kwijt te kunnen. Daarom zitten wij nu met Inexus om tafel als netbeheerder. En we zeggen eigenlijk, ga het aantal trafo's zodanig maken en het aantal leidingen zodanig verzwaren dat wij alvast voorbereid zijn om ooit een keer, als het nodig moet zijn, van het gas af te kunnen zijn. Dat is wat we nu doen. Dat gebeurt dan per wijk. En we hebben er
grote hoop in dat Enexis met ons aan de slag wil om dat al eigenlijk op korte termijn te willen gaan aanpakken in de plannen. En waarom zou Enexis dat voor de gemeente Bezel doen? Want elke gemeente roept dat natuurlijk. Natuurlijk snap ik dat, maar we hebben met Enexis afgesproken, we zouden voor jullie een hele goede pilot kunnen zijn om tegen alle problemen waar je aanloopt bij een wat kleinere gemeente, om die alvast daarvan te leren, zodat je bij die grotere wijken de aanpak die bij ons is uitgevoerd veel sneller en efficiënter kunt doen. U heeft er vertrouwen in dat dat gaat lukken? We hebben morgen gesprekken, dus ik hoop echt met alle beste bedoelingen dat men zegt, wij gaan in onze gemeente aan de slag. Ja, duurzaamheid is een zeer actueel thema. Er is ook een klimaatburgemeester voor de gemeente Bezel actief, Peggy Kuipers. En zij moet ook zorgen dat dat de gedachtegoed verspreid wordt. Ja, het is bijzonder hè, dat we een klimaatburgemeester hebben. Dat is over een titel die vrijblijvend is. Daar kun je je voor aanmelden in het land. Wij zijn echt heel blij dat wij een klimaatburgemeester hebben. En we hebben met haar leuke gesprekken gehad. En Peggy heeft aangegeven, ze wil zich inzetten voor een beter klimaat. En we willen eigenlijk de omgeving bewuster maken van het feit, jongens, we moeten onze nalatenschap veiliger stellen voor de anderen. En kijk nog eens even wat je er zelf aan kunt doen. Dat kunnen simpele voorbeelden zijn. Nou, en daar hebben we van gezegd, ga daarmee aan de slag. Zij kan uitleggen waarom je wel zonnepanelen moet nemen. Waarom je bijvoorbeeld vaker op de fiets moet stappen. Of je korter moet douchen. Of waarom je niet meer op gas moet koken. Het zijn vaak laagdrempelige, kleine dingen. Maar juist al die kleine dingen tezamen zorgen ervoor dat je effect krijgt. Wij zochten Peggy thuis op om te kijken hoe zij tegen haar functie aankijkt. Peggy Kuipers is namens de gemeente Bezel de klimaatburgemeester. Deze functie, die volledig losstaat van de gemeente zelf, is onderdeel van de Nationale Klimaatweek. Peggy wil anderen inspireren om duurzamer te leven. En dus meldde ze zich aan om klimaatburgemeester te worden. Ze vertelt daarover in haar tiny house aan de rand van Bezel. Het is eigenlijk een vrijwillige functie en alle klimaatburgemeesters in Nederland zijn mensen die zich op een of andere manier met duurzaamheid bezighouden. En dat kan op allerlei vlakken zijn. Dus dat kan iemand zijn die heel veel met vervoer bezig is, of juist wat meer met de energietransitie, of met voeding, of met natuur, of een combinatie daarvan. Met de functie van klimaatburgemeester willen ze eigenlijk aandacht vragen voor het klimaat, zeg maar. Dus je doet het op vrijwillige basis. Het is niet een ingevulde functiebeschrijving die je hebt of bepaalde doelen die je moet halen. Iedere klimaatburgemeester vult die rol eigenlijk voor zichzelf in. Dus, Even twijfelde Peggy of de voorbeeldfunctie van klimaatburgemeester wel iets voor haar was. In de belangstelling staan is ze namelijk niet gewend. Maar het thema duurzaamheid gaat haar zeer aan het hart. Dat begon jaren geleden toen ze op reis was naar de Himalaya. Daar kwam ze tot het besef dat mensen in westerse landen onnodig veel spullen hebben. Ik heb daar ook veel misstanden gezien eigenlijk van de productielanden waar onze spullen worden geproduceerd. En dat heeft eigenlijk dat zaadje geplant om meer bewust bezig te zijn met mijn eigen koopgedrag. Dus vanaf die tijd ben ik eigenlijk steeds minder spullen gaan verzamelen, minder spullen gaan kopen. Heel bewust van mijn koopgedrag. En daar vloeit dan ook voort dat je je gaat interesseren, of althans in mijn geval voor andere thema's op het gebied van duurzaamheid. Zo wonen wij nu in een tiny house, dus kleiner gaan wonen. Op je energieverbruik letten. Ik leef denk ik zelf al heel erg duurzaam. Ik ben me in ieder geval heel bewust van de dingen die ik doe. En ik hoop zo echt een voorbeeld ook te zijn voor andere mensen in mijn gemeente. Ik werk zelf ook nog als coördinator bij een duurzaamheidscentrum in Roermond, de Groene Transformator. Dus daar dacht ik nog een beetje van, 2 gemeentes. Maar ik denk van duurzaamheid houdt niet op bij gemeentegrenzen, houdt niet op bij landsgrenzen. Het gaat iedereen aan over de hele wereld. Dus ik denk van, ik kan best in mijn eigen gemeente ook die voorbeeldfunctie vervullen. En zeg maar beroepsmatig in een andere gemeente dan actief zijn. Dus. Als klimaatburgemeester helpt Peggy mee met het opzetten van initiatieven op weg naar een duurzamer leven. Toegankelijkheid speelt daarbij een grote rol.
bij duurzaamheid merk je dat veel mensen toch nog meteen denken aan zonnepanelen, elektrische auto, warmtepomp. Ja. Eigenlijk dingen die te maken hebben vooral met de energietransitie. Maar duurzaamheid is veel breder dan dat. Ook voor mensen zeg maar, voor wie het niet weggelegd is om investeringen te doen in zonnepanelen, warmtepomp, elektrische auto. Ook zij kunnen echt iets betekenen op het gebied van duurzaamheid. En vaak zie je ook dat die mensen al heel duurzaam leven zonder dat ze het zelf in de gaten hebben. Peggy zal in eerste instantie voor een jaar de rol van klimaatburgemeester invullen. Daarna wil ze zich opnieuw aanmelden voor een tweede jaar. Ja, ik heb geen smart doelen opgesteld. Nee. Het is meer een jaar, dit eerste jaar, om eens te kijken van waar wonen dan al die duurzame mensen in Bezel en wat doen zij al? En kunnen we wellicht elkaar beter vinden? Want voor mijn gevoel zijn nu nog heel erg individuen. Er zijn wel leuke initiatieven, zoals een voedselbos is er in Bezel bijvoorbeeld. Maar wellicht zijn er nog meer mensen die bezig zijn met duurzaamheid en dat graag ook samen willen doen, zeg maar. Ja, hoe duurzaam bent u zelf? Wel een inspirerend verhaal in ieder geval als je dit ziet. Ja, om een voorbeeld te zeggen. Nou, ik probeer alles op de fiets te doen wanneer het maar kan. Op het werk rijden we automatisch elektrisch. Thuis heb ik ook mijn zonnepanelen. Ik doe alles heel goed scheiden. Ik ga ook zuinig mogelijk om met een aantal energiestromen die we hebben. Ik heb mijn hemelwater helemaal afgekoppeld van zeg maar, het riool. Om zoveel mogelijk in mijn eigen tuin te laten landen. Ik doe zoveel mogelijk in mijn tuin biologisch. Dus ik gebruik geen bestrijdingsmiddelen. Nou, dit zijn aardig al een beetje goed op de rit. Zonnepanelen? Uiteraard. Oké, ook nog eens. We gaan even verder, want er staat nog genoeg op stapel. Het grondwaterpeil is flink gestegen. Daar zijn jullie ook mee bezig? Ja. We kregen de laatste periode toch wel meer dan voorheen signalen van een aantal bewoners die zeggen, ja, onze kelders zijn, in ieder geval staat er water in. Ja. En toen hebben we gevraagd, hoe kan dat? Ja, dat hadden we voorheen nooit, maar nu wel. En hebben ons gevraagd, is dat een trend of is het een incident? Nou, daar hebben wij een plicht voor opgenomen voor onszelf, dat we zeggen, nou, we gaan het onderzoeken. En met name werd ook door een aantal bewoners, zeker in het kerkdorp Bezel, gezegd, zou het een relatie kunnen hebben met de werkzaamheden die aan de Huilbeek hebben plaatsgevonden, dan wel aan de aanleg van de dijken, dat het misschien het water opstuurt. Ja. We hebben daarvoor samen met het waterschap, die hebben een aantal peilbuizen, die hebben we nu gemonitord en gekeken of die peilbuizen een zodanige verandering aangeeft ten opzichte van wat we in het verleden hadden, dat we kunnen zeggen, die peilbuizen op die plekken zouden feitelijk niet de oorzaak kunnen zijn van een verhoging als dat heeft plaatsgevonden vanwege de hevige regenbuien. Ja. Dan moet er iets anders aan de hand zijn. Nou, de analyse wachten we af. Het moment dat we daar de uitslag van hebben, gaan we ons beraden op te stappen. Is het niet te wijten aan het feit dat de Huilbeek dan wel de dijken de oorzaak zijn, wat overigens in de lijn van verwachtingen het ook niet zou kunnen zijn. Ja. Dan zal het maar waarschijnlijk toch zijn de hevige regenval van de afgelopen half jaar wel. Ja. En dan moeten we kijken, ja, dan is het dan maar zo. Het is overigens wel, en dat is heel vervelend, maar het is de verantwoordelijkheid van iedere kelderbezitter dat hij de kelder natuurlijk wel waterdicht moet hebben. Ja. Dat is de verantwoordelijkheid van de bezitter van de kelder. Op het moment als wij de analyseresultaten binnen hebben, gaan we wel uiteraard met al de mensen die bij ons de melding hebben gedaan, daarvan op de hoogte stellen. Ja, en kijken of er maatregelen genomen kunnen worden. Ontwikkelingen van glasvezel. Ja. U zult natuurlijk denken, hey, dat is raar, want die liggen er toch al? Ja, er is toch al glasvezel. Een grote campagne geweest 2 jaar geleden. En we zijn ook bijzonder tevreden over het resultaat. Waar het niet dat er een wet is en die zegt, als er andere kandidaten zijn die ook glasvezel aan moeten leggen, dan moet u dat toestaan. Heel bijzonder is dat op het moment dat de glasvezel net aangelegd werd, wij een verzoek kregen van KPN. Ja. Wij gevraagd hebben, KPN, kunt u dat gelijk op laten lopen met de huidige die toch al gaan graven. Dat is in dit geval Delta. KPN zegt, nee, dat is onze eigen verantwoordelijkheid. En op die telecommunicatiewet waar ik eigenlijk net op doelde, zeggen zij van, nou, wij vinden dat we zelf mogen beginnen wanneer we willen. Ja. Nou, dat is bijzonder vervelend, want ja, de stoepen zijn net weer heel en de stoepen moeten er weer uit, omdat binnen nu en een paar maanden KPN in onze gemeente hun eigen
glasvezel weer gaat aanleggen. Dus als de mensen denken, hoe kan dat? Dit is de reden. En dat kan dus ook zomaar zijn dat bij een volgende aanbieder dat weer zou moeten. Of stopt het dan met de aanbieders? Nou ja, voorlopig is het natuurlijk de vrijheid van de aanbieder. We hebben nu wel de 2 grootste spelers binnen. Dus wij verwachten niet dat er overmorgen zich weer 1 aanbiedt. Maar uit te sluiten valt het nooit. Nee. Dus dat is vervelend als hier dit beeld weer in de straat ligt. Ja. Maar glasvezel heeft natuurlijk wel wat voordelen. Want het gaat weer wat sneller en je kunt veel meer up- en downloaden. Of niet, Laat ik het zo zeggen. Het fenomeen glasvezel biedt natuurlijk ook in alles wat we hebben en de digitalisering van ons heel veel voordelen. Maar we waren aan zich best al ernstig tevreden vanwege dat Delta het allemaal heeft aangelegd. Dus wij dachten, nou, we zijn er wel. Ja. Nou. We gaan het hebben over het vrachtverkeer en de snelheid van het verkeer. Ja. Ook een heel heikel thema, veel over gesproken. Daar is onderzoek naar gedaan. Ja. Nou ja, we weten allemaal dat we best wel een behoorlijk complex dossier hebben ten aanzien van 2 majeure straten, de Heerstraat en de Mariastraat. Ja. Wij onderkennen zeker dat daar problemen zijn. Dat heeft ook geleid tot een plan van aanpak. Een plan van aanpak op de korte termijn en op de wat langere termijn. En op de korte termijn hebben we gezegd, nou, we beginnen eens. We hebben een aantal maatregelen al gedaan. Daarvan hebben we gezegd, die zijn wel heel korte termijn. Die willen we liever eruit hebben. En we laten ons adviseren wat wij nu denken dat de beste maatregel is om in ieder geval ook voor de lange termijn die termijn te overbruggen. Ging met name over het hardrijden en ook de combinatie vrachtverkeer ten opzichte van ander verkeer wat door de straten gaat. Snap natuurlijk ook wel, als je het over vrachtverkeer hebt, dat wij als gemeente gehouden zijn aan een situatie die ooit in het verleden is ontstaan. Dat je dus verschillende industrieterreinen hebt die eigenlijk daaromheen zijn volgebouwd. En dat je op basis daarvan natuurlijk vrachtverkeer daartussen door moet pendelen. En ook dat heel lastig is om dat eruit te krijgen. Voor wat de snelheid betreft hebben we gezegd, nou, we gaan eens kijken, wat kun je daar tegen doen? Deskundigen hebben ons geadviseerd, ga daar verkeerskussens neerzetten en wegversmallingen maken. Die zouden dan voor de time being op zijn minst heel goed moeten zijn. Dat hebben we gedaan. En we hebben gezien dat in ieder geval er duidelijk minder hard wordt gereden. Dus dat effect is gehaald. Maar het bijgevolg daarvan was dat we ook geconstateerd hebben dat plots een heel aantal direct aanwonenden van de verkeerskussens nu zeggen, wij accepteren best de vorige situatie allemaal, maar dat wij nu uit bed getrild worden dan wel vanwege geluid, dat vinden we niet leuk. Nee. Het aantal klachten kwam zo hoog dat wij zeiden, we moeten echt kijken of we hier aan iets moeten doen. En dat moeten doen is, moet je natuurlijk baseren op het feit dat meten is weten. Dus we hebben geluidsmeters geplaatst, 24 uur per dag gedurende een hele periode. En we hebben inmiddels geconstateerd dat zeg maar, de overschrijdingen zodanig zijn, met name ook in de nachtperiode, dat we gezegd hebben, je kunt daar natuurlijk niet die bewoners de dupe van laten zijn door maatregelen te treffen die een ander doel hadden en nu dit effect als bijgevolg hebben. Op basis van de leverancier hebben wij die verkeerskussens neergezet, waarbij we aangegeven hebben, komt daar meer geluid van vrij. Dat was te verwaarlozen. Alleen het probleem is, dat gaat zich erover, als je met 30 kilometer max eroverheen gaat, is dat inderdaad te verwaarlozen. Maar de praktijk is, en dat is weer gedrag, en men gaat er ook veel harder overheen. Dat veroorzaakt dus de trillingen en de geluidsoverlast. Nou, met die constateringen hebben we gezegd, nou, dat gaan we dus anders doen. Die signalen hebben we heel goed naar geluisterd en we hebben echt, heel vervelend omdat het niet anders kan, nu het besluit moeten nemen, we gaan de kussens verwijderen. We kunnen het niet hebben een bepaalde groep dupe te laten zijn van een realisatie van maatregelen die hun ernstig benadeelt. Ja. Dus kortom, we hadden aandacht voor de signalen. We hebben, naar mijn beleving, adequaat moeten handelen met het resultaat dat in ieder geval de huidige drempels weggaan. De versmallingen blijven erin. En dat is in ieder geval voor nu. Wat we vervolgens doen, het is natuurlijk vervelend en we zien dat het was gedaan om de verkeersveiligheid te vergroten.
zetten we stevig in toch op weer een gedragscampagne. Want alles heeft te maken met gedrag. Dus daar gaan we nu echt volop inzetten voor mensen. Pas de snelheid aan die je mag. Zodat het ook veel veiliger blijft en wordt. En langere termijn hebben we aandacht voor met name een transformatie van bedrijvenlocatie. Waarvan wij zeggen, kunnen we die bedrijven die nu veelvuldig gebruik maken van het transport tussen de Mariastraat en bijvoorbeeld de Heerstraat, kunnen we die niet op een andere locatie kwijt, zodat die verkeersbewegingen uit het straatbeeld gaan. Ja. Dat vergt natuurlijk een proces van langere adem en ook een vrij kostbaar proces. Daar zijn die mensen morgen niet mee geholpen die aan de Mariastraat wonen, inderdaad. Daar zijn ze zeker niet mee geholpen. Maar we hebben wel voor onszelf gezegd, we kunnen, gelet op de situatie die we nu hebben, op dit moment geen andere maatregelen doen. We hebben met de bloembakken hebben het geprobeerd. Dat was aan zich een mooie oplossing. Waar het niet dat het verkeer zodanig zich ging bewegen, met name het grote vrachtverkeer, dat er andere verkeersdeelnemers ernstig in het gedrang kwamen. En dan kom je ook van een regen in de drup. Dus dat was de oplossing ook niet. En ja, we snappen qua timing dat het heel vervelend is dat we de drempels die we neergelegd hebben ook nu uitgaat. Maar we gaan nu echt inzetten dat we nu even zeggen, de situatie is zoals het is en blijft dan maar even zo. Dat hebben we maar met z'n allen te accepteren. Een andere oplossing direct hebben we niet. En we zetten echt duidelijk in op het stuk gedrag en het stuk langere termijn. Dat betekent, we gaan kijken naar transformatie van bedrijventerreinen. Ja. Bent u niet bang dat er flink nu weer snelheid gegeven wordt? Dat het snelheidsprobleem weer groot wordt daar? Die kans is heel groot. We zouden ook heel graag willen dat we daar met bijvoorbeeld flitspalen konden werken. Ja. Dat hebben we al vaker ook gehoord en onderzocht. En dat is een landelijk beleid. En die zegt, ja, daar moet zoveel verkeer op de weg zitten. Daar moeten zoveel ongelukken gebeurd zijn. Dat is een hele opeenstapeling van een aantal voorwaarden om daar zo'n flitspaal neer te zetten. Het moet ook 50 kilometer wegen zijn. En zo kan ik nog wel even doorgaan. Dus die dat hebben is we niet. Geen optie, of nee. Dat kan niet? En nee, sterker nog, men plaatst ze niet. En zouden wij ze zelf al willen, plaatsen ze ook niet. En dan zou je ook, als er dus overtredingen geconstateerd worden ze niet geaccepteerd als overtreding. Dus ja, dat maakt het voor ons allemaal niet eenvoudiger op. Nee. Dus het blijft nog wel even spannend hoe die toekomst eruit gaat zien daar. Of in ieder geval, de kussens gaan weg. Ja. En er komt een campagne. Ja. We gaan tenslotte naar de loopverbinding tussen aan de Busselijnseweg. Een motie van de Raad vorig jaar. Om daar ook een voetpad te realiseren, zodat het veiliger wordt. Ja. Nou, het is zo dat wij eigenlijk met elkaar afgesproken hebben, wat zou toch fijn zijn, omdat de Busselijnseweg geen enkel voetpad heeft waar je veilig kunt wandelen, zou daar niet een wandelpad kunnen komen. Daar is van gezegd, oké, we onderzoeken dat. En daar is een variant geweest op een origineel trottoir met tegels en bandjes en alles erop en eraan. Of is er een andere vorm mogelijk? Nou, ten aanzien van het traditionele voetpad, dus het trottoir, kwamen we erachter dat er op heel veel plekken heel veel mooie bomen staan en de toegankelijkheid heel lastig was. Dus hebben we gezegd, dat doen we niet. Maar we hebben een heel mooi alternatief gevonden. Dat is met een halve harding. En die halve harding gaan we dus op die plekken aan de, ja, wij noemen dat de noordzijde van de Beelseweg, van de Busselijnseweg doen. Dat is eigenlijk de kant waar het voormalig café heeft gestaan van Sef Janissen. Ja. Dus die kant. En we hadden ook echt gedacht, in dit najaar de werkzaamheden te kunnen starten en af te ronden. Dat willen we doen met een halve harding. En die halve harding is eigenlijk een soort op elkaar gepeste materialen die je netjes legt dan op de aarde. Ja. Wat is nou het probleem? Toen wij bezig waren met de voorbereidingen, hebben we alle nutsbedrijven geïnformeerd. En toen kwam de watermaatschappij Limburg en die zei, nou, wij willen voor dat hele tracé de hoofdwaterleiding vervangen. Die is niet meer eigenlijk van deze tijd. Oké, dat hadden ze gedacht dat aan de andere kant te doen. Maar zeiden, we weten niet wat we daar tegenkomen. Dus de kans is ook heel groot dat we gewoon de noordzijde pakken. Oh, dat waren ze eindelijk van plan om dat te doen richting het jaar 2030.
Nou, daarvan hebben we afgesproken, doe het nou niet. Doe het nu. Nou, en daarvan heb ik gezegd, dan moeten we alles naar voren trekken. Dan hebben we aangegeven, in de tweede helft van 25, dat te gaan doen. Daarom hebben wij besloten, omdat juist die halfverharding, als je daarin gaat woelen, dan kun je die niet meer terugleggen. En dan zou dat eigenlijk zonde zijn van de investering die je doet. Dus wij wachten tot de weermeld klaar is met de werkzaamheden. En direct opvolgend gaan we daar het wandelpad aanbrengen. Dus het komt er wel, maar eventjes geduld Ja, vanwege die andere werkzaamheden. precies. Dus dat is ongeveer dat het 26 gerealiseerd zeker moet zijn. Uiterlijk. Ja. Uiterlijk. Goed, het was een heel gesprek in ieder geval. In ieder geval veel onderwerpen. U gaat nog even vrolijk door, denk ik, met de opdrachten. Er zijn nog uitdagingen genoeg. Dat alles voor onze mooie gemeentes en voor onze burgers. En daar zijn we echt met enthousiasme, ook binnen het college, aan de slag mee. En in de vaart der volkeren zullen wij onze gemeente tot het mooie hoge niveau waar we nu in zitten blijven houden, dan wel voortstuwen. Tot zover deze uitzending. Bedankt voor het kijken en heel graag tot volgende week. Fijne avond.